Als de ouderenzorg zijn eigen reserves had kunnen behouden, dan was er een zachte landing geweest en er was zo'n massale ontslaggolf volgens mij niet nodig geweest. Ziekenhuis de Sionsberg in Dokkum zit al jaren in financieel zwaar. Miljoenen verliezen stapelen jaar keer op keer op. Een faillissement zou op korte termijn onstaande wezen. Maar net ik het vakboer net, wil daarop ingaan. Duidelijk is wel dat de zorgcentra in Haarlem, Ternat en Veenwouden, die te dwaren sluiten matten, de dupe binnen van de problemen bij de Sionsberg. De reserves van de zwarte cijferskrowende ouderijnszorg binnen leegzoegen. Uit de politiek komt dan ook de kritiek op de handelswijze van zorggroep Passana. Wat ik Passana verwijt is op een gegeven moment dat ze jarenlang dus het geld van de ouderenzorg broekt hebben en dat nou de ouderenzorg uiteindelijk echt net een kant meer op kan. Want hier die 20 miljoen volhouden, dan kun je natuurlijk toch net makkelijker met banken onderhandelen om een onvullende financiering. Maar nou zal natuurlijk net gauw een financier bereid zijn om geld te gaan aan een zorggroep die zelf geen enkele middelen meer had. Er zijn maatschappelijk ook ontwikkelingen dat er al een krimp was dat mensen minder naar de verzorgingshuizen toe gaan. Maar als dan de reserves voor andere zaken worden gebruikt, ja, dan is het extra zuur dat je daar door de klos wordt. Kun je daar als vakbonden wat mij of kun je het alleen nog signaleren? Nou, we hebben het gesignaleerd en we proberen door een goed sociaal plan de mensen van werk naar werk te begeleiden. Voor de eind van dit jaar moet de toekomst van de Sionsberg duidelijk wezen. De vattekens liegen er net om. Nevens CDA-raadslid Dijkstra moet het op deze wijze houden van het ziekenhuis net langer het heegste doel wezen. Nee, dat denk ik net, want stel je voor dat de verpleeghuizen die aan zijn binnen de ouderenzorg nog wel liepen blijven en de komende jaren, want die vervlechting is er nog steeds het ziekenhuis en ik van volgend jaar rekenen ze net op zwarte cijfers, dus dat zou betekenen dat de verpleeghuizen die liepen blijven en naar de verzorging die volgend jaar weer hun geld of hun winst uitdragen, maar het ziekenhuis dat is eigenlijk net te verteren natuurlijk.